Nou, goeie. Wat ben je aan het doen? Ik ben aan het schiepen laden. Dit is de eerste lading van die. En wat is je werk dan? Ja, de keeper vullen en dan hier naar daar brengen. En dan gewoon leren en dan als er wel leren, dan eerst ben naar het longen daar. Maar dit stuk komt mooi bij daar, mooi bij Tom. Er valt niks aan, ondanks de droogte. Ja, het wordt zo best als wat. Er zit net vol rotzooi tussen meer, want van het zeemer hebben we het al schoffelen. En wanneer moet het tuig eruit aan? Nou, dat is, ja, dat neem je Tara en ja, dan ga je zo min mogelijk procent Tara en dan, ja, dan krijg je mee heel. En hoe werkt het? Er komt de wijn hierin en dan? Ja, die leegt hem in de straatbak en dat komt door de bomen. En dan helpt de rotzooi eruit en de reden siepels, want ik ben ook bezig met de geel. En de reden siepels die doen hier in de bak en dat vrijt er de kaaien op bijvoorbeeld. En het gaat hier in de opslag? Ja, nee, in de bunker of in de box. Ja. En van daaruit gaat het weer naar de klant? Ja, klopt, ja. Ik ben hier gewoon aan te helpen, maar ik ben hier naast. Want nu had het wel aardig druk en dan help ik je gewoon even. En worstel in de siepels? Ja, jawel. Ja? Ja, wel mooi werk. Wat is er zo mooi aan dan? Nou ja, het gaat heel goed, maar het is gewoon lang als je het binnen krijgt. En ja, dat is wat door die rappels. Ja, ik zit nou gewoon op squalen. Voor de rest. Ik help je eerst nog aan ik voetbal. En welke zwallen door staan? Op het Leeuwarden Lyceum, jullie ook. Oké. Wat was uiteindelijk worden dan? Ja, ik had nog geen idee. Ik zit nog maar in je derde klasse. Nee. Maar geen siepelboer? Ja, dat weet ik nog net. Ja. Het is wel mooi werk, dus ja. En dit doe je nog de hele dag? Ja. Ja, dit wordt nog wel even.